Welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Groot wereldnieuws. Er lijkt eindelijk vrede te komen in Gaza. En daar gaan we het zo natuurlijk uitgebreid over hebben. Maar we beginnen met een quizvraag. Doe allemaal lekker mee, thuis ook. Want ik zag deze week een foto. En de vraag is, wat zien we hier? Ja. Roep maar, wat zien jullie? Ik hoor een balletje in de soep, kruidnoot hoor ik. Wat? Paddenstoel? Wat? Het hoofd van Frits Wester. Het hoofd van Frits Wester hoor ik. Oké, laten we gewoon maar gaan kijken. Het is... Oh, wat spannend. Het is... Ja! Het is toch weer de koning. Toch weer de koning die een uil nadoet, denk ik. Ik weet niet. Nou, toch fijn dat we een monarchie hebben. Goed, er is dus een vredesakkoord in Gaza. En dat is zulk groot nieuws dat de Afke boven even niet wist waar ze het zoeken moest. Goedemorgen, dit is een extra lange uitzending van het NOS-journaal. Want Israël en Hamas zijn het vannacht eens geworden over een wapenstilstand in de Gazastrook. Ja, sorry, dit kijkt echt heel onrustig. Ik wil toch een andere nieuwslezer. Kan dat? Heb iemand anders? Hoe ging het vannacht in zijn werk? Dus toen Mark, het gebeurde, ja. dat we Mark, dus meekregen dat er een akkoord was over een eerste fase. Ja, oké, wauw. Dus een deal tussen Israël en Hamas. Zo kwam het nieuws binnen in Gaza. In het zuiden van Gaza breekt er een spontaan feestje uit. Een Palestijnse journalist wordt de lucht ingetild. يعني كما تلاحظ عدد من المواطنين يحتفلون أمام مجمع ناصر الطبي ابتهاجا بهذا اليوم وقف الدم ووقف المقتلة التي يتعرض لها. Ja, ik hoop zo dat ze dit een keer bij Frits Wester doen. Nou, de doorbraak kwam vannacht, want toen werden Israël en Hamas het eens over de eerste fase van het vredesplan van Trump. Intussen bleef Israël vandaag nog wel even doorschieten, maar ja, zo werkt stoptober ook, hè? Nog even 1 dag mijn pakje leeg knallen en dan stop ik morgen echt. En sowieso is het pas de eerste fase. Hè. We weten niet hoe dit verder gaat. Het kan ook zo weer voorbij zijn. Maar als het goed gaat, dan zou het dus kunnen betekenen dat Donald Trump de vredesduif van deze eeuw is. Hè, ja. Misschien krijgt hij wel de Nobelprijs voor de vrede. Hè? Want het zal vast toeval zijn, maar die wordt dus morgen bekendgemaakt. En kijk, ja, ik voel dit ook hoor. Ik ben natuurlijk geen fan van Trump. Maar ja, hij heeft wel deze eerste stap voor elkaar gekregen. Dus ja, kut, ja. Nou ja. Oh, go Trump! Go Trump! Oké. Goed, Trump hoorde het nieuws over het akkoord gisteren tijdens een vergadering. Hij kreeg een briefje van Marco Rubio, zijn minister van Buitenlandse Zaken. Kijk, hier krijgt hij hem, zo achterlangs. En Trump die ging dat briefje natuurlijk meteen uitgebreid bekijken. Maar ik vraag me toch af, kan Trump wel lezen? Want hier, moet je kijken. Ja, dankjewel. Even zien, hoor. Ja, ziet er goed uit, denk ik. Ik zie letters. Ja, die groepjes zullen dan wel woorden zijn, achter elkaar, onder elkaar. Het is denk ik een tekst, is het, ja. Ik zou willen dat iemand het gewoon even in mijn oor kwam fluisteren. Kan iemand even zeggen wat er op dat briefje staat? Ja, en dan komt Rubio het in zijn oor fluisteren. Nou, we weten inmiddels ook wat er op het briefje stond. Daar zijn namelijk foto's van gemaakt. En daar stond op J.D. Vance, functie elders. Nee, er staat... We need you to approve a Truth Social post so you can announce deal first. Hè? Keur even deze social media post goed, want dan ben jij de eerste die de deal bekend maakt. Dus voor team Trump is vrede in het Midden-Oosten vooral een leuke kans om viral te gaan. Stel je voor, hè, Israël-Palestina-conflict opgelost. 0 retweets. Waar doe je het dan voor? Waar doe je het dan voor? Maar Hamas en Israël zijn het dus eens over de eerste fase van het akkoord. En daar stond onder andere dit in. Er komt een staakt het vuren. Israël trekt zich deels terug. Palestijnse gevangenen worden vrijgelaten en hulpgoederen mogen gaan zijn. En, naar verwachting, zullen maandag alle nog levende Israëlische gijzelaars worden vrijgelaten. Dat is fantastisch nieuws. Maar we moeten dus niet te vroeg juichen, want er is nog heel veel onzeker over het akkoord. Deze Midden-Oosten-deskundigen verwoorden dat mooi. Als je het in een weerbericht zou moeten samenvatten, er schijnt een waterig zonnetje, maar er zitten nog heel veel wolken aan de hemel. Oké. En als je het als filebericht zou moeten samenvatten, nou, dan rijdt het weer bij knooppunt Hoevelaken, maar er is een kijkersfile de andere kant op en de linkerrijstrook is nog dicht. Oké, ja.
Ja, en als Sinterklaas er ligt, nou, dan heeft Trump zitten denken wat hij Gaza zou moeten schenken. Oké, dank u wel. En ook over de toekomst van Hamas is nog heel veel onduidelijk. Wat gaat er bijvoorbeeld gebeuren met Hamas? Hamas zelf wil zichzelf natuurlijk niet opheffen. En dat is eigenlijk wel wat er in dit plan staat. Ze willen ook niet per se de wapens inleveren. Wie de Gazastrook in de toekomst gaat besturen, dat is allemaal nog onduidelijk. Ja, wie gaat er nu in hemelsnaam Gaza besturen? Dat is een onmogelijke opdracht. Want je hebt dus iemand nodig die ervaring heeft met het leiden van een uitzichtloze puinhoop en die op korte termijn beschikbaar is. Maar ja, waar ga je die vinden? Ik heb geen idee. Ik weet niet waar je die... Waar vind je zo iemand? Nou. Israël en Hamas zijn dus akkoord, maar dan is de volgende belangrijke vraag: hoe is dit voor Rick Nieman? Dus wat ik eigenlijk vooral nu hoop is dat dit lukt. Omdat ik ook merk dat in Nederland, dat hebben we denk ik allemaal ervaren, dit ook zo'n splijtswam is. Weet je? Je zit dan aan tafel ergens en dan roept iemand genocide. En dan, ja, dat is een woord waar ik nog niet aan wilde. Dus dan ga ik proberen daar iets over te zeggen. Dan krijg je strijd. En dan, ik hoop gewoon dat voor alles en iedereen, vooral de mensen daar natuurlijk boven alles, maar ook voor ons, dat er vrede komt. Ja, ook voor de mensen daar, hoor. Maar zeker ook voor ons. Hè. Ook voor mensen aan talkshowtafels en op kringverjaardagen. 2 jaar lang, hè? 2 jaar lang ingewikkelde gesprekken. Opdat we niet vergeten. Ouderen, die hadden trouwens wel een zware dag. Want door alle extra journaals kwam vanochtend ook nog dit bericht: Nederland in beweging vervalt. Oh, shit, zeg. En ook dit nieuws wist Trump trouwens al eerder. Hier, kijk, moet je goed opletten. Nederland in beweging vervalt. Hey. Maar dit betekent dus wel dat 100.000 ouderen vandaag niet hebben gesport. Ja. Dus ja. Nou, dan help ik die maar even, toch? Ga maar even lekker staan. Pak er allemaal even een stoel bij. Armen omhoog. Vuisten gebouwd. Trump, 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 Trump. Trump. Oké, dankjewel.